Welkom kijkers bij aflevering 2 van De Onderstroom. Vandaag interviewen we een andere denker. Onze gast vandaag is Willem-Jan Hilderink van de Post Online. En ik heet hem hartelijk welkom. Dankjewel. Dankjewel. Willem-Jan, ik heb je uitgenodigd om te praten over een paar rechtse onderwerpen. Ik vind het interessant om te kijken of ik bruggen kan bouwen op rechts. Of ik een soort coalitie kan samensmeden om dit land te veranderen. En om de strijd te winnen van links. Ik zeg het in die termen. Jij mag natuurlijk je eigen termen kiezen. Het eerste wat ik interessant vond aan jouw werk is wat je zei over, over het onderwijs in Nederland en over de indoctrinatie die daar plaatsvindt en over eigenlijk het feit dat onderwijs zo politiek is geworden dat jij vindt dat we ermee moeten stoppen. Dus zou je dat kunnen uitleggen? Ja, ik heb niet het woord indoctrinatie gebruikt. Indoctrinatie is namelijk intentioneel. Ik denk dat het in veel gevallen niet intentioneel is. Ik denk dat mensen zijn opgevoed door docenten, opgegroeid in een bepaald theoretisch kader, in een bepaald politiek frame, dat ze gewoon hebben doorgezet. Kijk, ik heb er wel eens een gesprek over gehad met iemand die is inmiddels emeritus hoogleraar, heel vreselijk vriendelijke man, en hij is zelf van de, laten we zeggen, wat liberaal, mild conservatieve overtuiging. En hij zei ook van, dat is nu niet meer zo op de universiteit. Dat was in de jaren 60 en 70 toen ik college had. Toen moest je Marx leren, nu hoeft dat niet meer. En wat hij niet begreep, en waar hij misschien later, wat hij misschien op een andere manier is gaan zien, is dat de studenten van toen, hebben ook gewoon, zijn de docenten van nu, of zijn inmiddels ook met emeritaten, zoals deze man, maar die hebben dat gedachtegoed gewoon meegegeven. Het is nog altijd, misschien dat je niet meer typisch Marx leest, maar dan neem je de opvolgers, dan ga je de kritische theorie achterna. Gramsci. Gramsci bijvoorbeeld, of Adorno, of Horkheimer, of whatever. En na hen ga je door op de Fransen. Ga je door op de woorddiaretische filosofie, noem ik van Derrida. En het interessante wat al deze mensen gemeen hebben, is dat geen van hen rechts noemen is. Dat geen van hen erg veel op heeft met het Westen. En dat geen van hen, hoe zal ik het zeggen, überhaupt sympathiek staat tegenover macht of politiek. En dat wreekt zich op een bepaalde manier, want dan krijg je dus docenten die vinden dat alle vormen van macht niets anders zijn dan onderdrukkingsrelaties, of waarvan onderdrukking de consequent is. Eigenlijk iedereen slachtoffer is. Maar hoe zou jij de staat van huidig, dat zeggen filosofisch onderwijs in Nederland duiden? Dat ligt er heel erg aan. Dat is, je hebt een paar. Kijk, op zich is er nog aanbod in gewoon filosofie die vrij moeilijk te politiseren is. Je kunt bijvoorbeeld Quine gaan bespreken. Noem maar iemand. Hè? Een Amerikaanse 20e eeuwse analytisch filosoof of Frege. En dat gaat dan prima. Want er is, kijk, Frege gaat bijvoorbeeld over getaltheorie. En Quine vertelt je hoe je eigenlijk moet kijken naar het testen van de wetenschappelijke theorie in een holistische context of whatever. Het zijn allemaal vrij abstracte onderwerpen. Kun je vrij moeilijk politiseren. Het punt is, dat wordt aangeboden, maar bijna niemand doet dat. Wat ze allemaal doen is politieke theorie, dingen die te maken hebben met hoe verschrikkelijk het is dat het Westen A bestaat, B de rest uitbuit. Dat is wat opgeld doet. En dat is wat de meeste studenten ook volgen. Als je naar het graduate program van de UvA kijkt bijvoorbeeld, goddank heb ik daar geen filosofie gedaan, gaat het eigenlijk alleen maar over dingen die ze in het GroenLinks partijprogramma kapot relevant vinden. En ja goed, de upshot is gewoon, er zijn heel veel mensen heel erg zielig, het is allemaal schuld van het Westen. Dat is geen serieuze filosofie, dat is gewoon scholastiek. Eigenlijk nog minder dan. Maar zou je zeggen dat het nu dominant is in Nederland? Of dat het ja, zeker machtig is? In de filosofie is het zeker dominant. Erger nog is dat de filosofie is natuurlijk een beetje de filosofie is in zekere zin wat de wiskunde is voor de natuurwetenschappen. Het is een belangrijke hulpwetenschap, in zekere zin een fundament. Dus die theorie die druppelt door. Die druppelt, sijpelt naar allerlei andere disciplines. Je ziet het in de geschiedenis, zie je net zo goed, in de sociologie, in de antropologie. Het is allemaal hetzelfde gezeik. Kijk bijvoorbeeld, wat een interessant voorbeeld is, dat is iets wat je ziet als een relict uit wat oudere marxistische tijden. Geschiedschrijving is eigenlijk niets meer tegenwoordig dan een opeenvolging van revoluties. Dat is niet hoe geschiedenis ging, maar dat is hoe we geschiedenis zijn gaan bekijken. Je bedoelt dat je echt Amerikaans, Frans, dat je zo wordt begeleid door de geschiedenis? Nou, maar ook dat het voortdurend een conflict is geweest tussen een onderdrukkende klasse en zij die onderdrukt werden.
Het is voortdurend van, kijk, en toen was er een breekpunt, was er een revolutie, en toen ging alles goed, weet je wel. Het mooiste in waar mijn geschiedenis dus natuurlijk al aan toe werd, was 1789. Eindelijk wordt het juk afgeworpen, en alsof het godverdomme hun eigen politieke pamflet was. En dat zie je in 1848 weer, je ziet het in 1917, je ziet het in 1919 met algemeen kiesrecht, je ziet het in de wereld die geschapen wordt na 1945, na 1989. Het is eigenlijk heel erg een soort linkse Whig history, wat iets wat pleonastisch is. Maar gewoon, we werken toe naar de vervolmaking van de heilstaat. De geschiedenis ging veel geleidelijker. Het is niet zo dat iedereen ineens met alles brak, dat we als een verschil van dag en nacht doorgingen. Ik hoor mensen vaak praten over de mars door de instituties vanaf 1968. Ja. Zou je daar iets meer over kunnen zeggen? Het is gewoon gebeurd. Het is heel erg goed gedaan. Hebben ze gewoon perfect gedaan. Is het een links complot of een samenzwering? Nee, het is geen complot. Het is absoluut, het is ook niet. En daarom sprak ik net ook niet over indoctrinatie, want het veronderstelt een groot plan. Het is het niet. Het zijn gewoon die mensen die achterbleven. Die dachten, wij gaan door in de academie. In die generatie van 68 breekt redelijk sterk, maar ook niet altijd zo sterk als wordt gezegd, met bepaalde denkstromingen. En het was toen nog prima, omdat wij ook niet zagen dat gewoon vaak hele radicale, gevaarlijke figuren waren. Kon je gewoon als hele linkse jongen promoveren bij een wat calvinistische hoogleraar. Die dacht, dat is prima. En vervolgens krijg jij zijn leerstoel. En jij gaat weer promovendi aannemen die ook jouw politieke kleur hebben. Want dat is wel belangrijk. En voor links uiteindelijk moet je wel dezelfde politieke kleur hebben. Mijn dus Venema was hij een paar jaar geleden. Je kan geen hoogleraar worden aan de UvA zonder dat je lid van de PvdA. Nee, precies. En Meinert Venema is een prachtig voorbeeld. Venema was een communistische figuur. Is gepromoveerd bij iemand die een rang had in de adelborst in de marine. Dat is niet, zeg maar, je communistische logisch classicus. En dat komt toen nog. Zij dachten van, zijn promotor dacht, nou, we kunnen deze mensen aannemen, dan gaat het allemaal goed. En uiteindelijk komen ze een keer. Nee, wat er dus gebeurde, was dat je dus een hele nieuwe generatie hoogleraren kweekte, die hun eigen promovendi kregen, maar die waren een stuk minder inclusief. En dat is ook zo. Je kunt, noem mij één PVV-hoogleraar. Er is geen PVV-hoogleraar. Kijk, je had vroeger, zeiden ze altijd van, ja, het is allemaal niet zo links, dat zeiden ze ook tegen mij, want we hebben nog, noemen ze een Arend-Jan Boekestein. Hele aardige man van, dat is gewoon een D66'er. En het idee dat er zoiets kan bestaan als een rechtse hoogleraar, is, zeg maar, een PVV-hoogleraar, dat is uitgesloten in Nederland. En ik denk als je dan nog kunt zeggen van, nou, het is niet gepolitiseerd, dan heb je wel serieus bord voor je kop. Ja. We gaan nu eigenlijk in op postmodernisme, ben je deels aan het beschrijven, dus haat tegen het Westen. Ja. Een bepaalde houding tegenover macht, altijd denken te hebben van slachtoffer en daders. Ja. Beetje erg Foucault inderdaad. Ja. Zou je in een paar zinnen kunnen uitleggen wat postmodernisme precies is? Ik vind het een heel interessant onderwerp en ik vind het ook iets waar heel weinig aandacht aan wordt besteed. Maar volgens mij is het een van de meest dominante stromingen in Nederland, zeker op de universiteit. Ja, nou ja, ik denk dat ik dat kan doen zonder sommige mensen tekort te doen. Omdat niemand precies weet wat het is. Het is een, in zekere zin een remystificatie van filosofie. Dat is denk ik ook heel belangrijk. Het heeft het idee van een objectieve werkelijkheid en een objectieve waarheid wordt aan de kant gezet. Die twee dingen hangen heel nauw samen. Op zijn minst als je een waarheidstheorie hebt die, laten we zeggen, meestal wordt waarheid begrepen als ofwel een eigenschap van zinnen, en de wereld, of een relatie tussen die uitspraak, zinnen en de wereld. Dus taal en de wereld, er is een bepaalde verhouding tussen. Het wordt vaak gezien als waarheid. Maar wat de postmodernisten doen, is die trekken de hele werkelijkheid, alles wat wij zeg maar als, kijk, zoals dit bureau hier is, zoals jij hier zit, dat trekken ze terug uit iets wat niet tot mij behoort direct, in de taal. Dat betekent dat je eigenlijk alles kunt gaan doen. Je kunt eigenlijk alles gaan zeggen. Ik kan allerlei dingen gaan beweren, want er is geen toetssteen meer. De enige toetssteen is de taal. En dat is geen toetssteen, want die zegt gewoon wat jij leuk vindt, vooral als je dingen zegt. Maar zou je het kunnen, zeg maar, concretiseren? Of zou je misschien een aantal mensen in het publieke debat waarvan jij zegt, zij zijn in die linie? Of ja, in ieder geval, ja, goed, ze flirten met postmodernisme. Ja, wat ik zeg is net als heel abstract. Maar je kunt dat, heel concreet maken. Je kunt het op een gegeven moment, kijk, zoiets als objectiviteit van de externe wereld ontkennen is wat lastig. Je hebt ze ertussen zitten. Derrida zelf bijvoorbeeld. Il n'y a pas d'hors texte. Er is niets buiten de taal. Niet buiten de tekst.
Maar je kunt op het domein bijvoorbeeld van de ethiek, in de politiek, is het al veel aantrekkelijker. Want dat zijn abstracte domeinen. Nou, een van de klassieke manieren waarop je dat kunt hebben, waarop dat geradicaliseerd is, is multiculturalisme bijvoorbeeld. Hmm. Kijk, dat is natuurlijk een heel oud idee. Dus 18e eeuw is Duitsland al, bij Herder vind je dat al. Maar het is geradicaliseerd doordat ze op een gegeven moment ook echt, als de aanslag bij hen in de straat was, gewoon blijven volhouden. Gewoon die hele sterke cognitieve dissonantie. Ook een typisch onderdeel van postmodernisme, want die externe wereld is niet meer zo belangrijk. Weet je? Het gaat om jouw waardestelsel, jouw taal. En dan vind je dus multiculturalisme, dan denk je gewoon van, dat is allemaal helemaal niet in tegenspraak met wat wij vinden. Je kunt gewoon een vreedzame islamist zijn in deze samenleving. Dat is denk ik een belangrijk voorbeeld. En dat heeft er ook mee te maken dat als je zo relativistisch wordt, je ook geen enkele vorm van zelfvertrouwen meer hebt. Of gerechtvaardigd zelfvertrouwen. Want ja, waarop moet je dat in godsnaam baseren? Dat je denkt, ja, anything goes. Dat zeg ik allemaal wel prima. En kan je een paar publieke mensen in het debat noemen die in ieder geval flirten met postmodernisme, of die misschien openlijk postmodernist zijn? Nou ja, in ieder geval als je het hebt over de politiek, lijkt me toch zo'n beetje iedereen op links. Bijvoorbeeld Jesse Klaver. Jesse Klaver, zeker. Maar het is zo wijdverbreid, het heeft niet eens meer zin om namen te gaan noemen. En ik denk wel, daar ben ik wel relatief optimistisch over, dit is toch wel de tijd waarin postmodernisme toch tamelijk failliet. We zien het failliet verklaard worden. Je ziet het gebeuren. Het kan niet langer. Maar om een voorbeeld te geven, ik vind het toch wel leuk om een paar namen te hebben voor de kijkers dan. Bijvoorbeeld een Justin Trudeau die dan zegt, if you kill your enemies, they win. Ja, is dat een voorbeeld van een postmoderne invloed? Is het gewoon maar dat is ook gewoon lafheid. Dat is ook gewoon postmodernistisch ook. Dat je alles zeg maar, min of meer aforistisch hertaalt naar iets wat heel pacifistisch is. En zo makkelijk mogelijk is. Ik vind het vrij postmodernistisch om, zeg maar, eigenlijk ongezien hoeveel vluchtelingen toe te laten. Want laat je niets wijsmaken. Rutte weet ook niet hoeveel in Nederland binnenkomen, dat weten we niet. Nou, daar kun je van alles van vinden verder. Maar dat je dat zo problematisch, zo onproblematisch tot je neemt. Ja, dat is nou helemaal zo. En god, dat je ook denkt van, we zijn een jaar of 10 bezig met het bespreken van de totale faal van de multiculturele samenleving. De diepe segregatie die we in onze samenleving hebben. Dat vinden we kennelijk oké. Dat is ook interessant in het postmodernisme. Maar uiteindelijk vreet het de revolutie zijn eigen kinderen op. Want je krijgt nu een soort Jim Crow laws. Op een of andere manier vinden we segregatie weer prima. Wat lijnrecht ingaat tegen de verlichting, wat postmodernisme sowieso is. Want de verlichting is waarheid, gelijk recht voor iedereen en noem maar zo. Dat is voor postmodernisme niet meer belangrijk. Het zijn de postmodernisten die de vrijheid van meningsuiting aanvallen. Want ja, dat hoef je toch allemaal niet te zeggen. En je moet ook respect hebben voor anderen. Ik hoef helemaal geen respect. Ja, ik goed. Ik zie links, want ik zie postmodernisme. Het is volgens mij zo dat niet iedere postmodernist links hoeft te zijn, maar bijna alle zijn het. Ja. Ik zie het als links vervuilt steeds. Dus inderdaad, eerst was het, segregatie is verschrikkelijk, waar goede argumenten voor zijn. Toen werd het opeens, mensen moeten juist hun eigen cultuur kunnen behouden. Ja. En elke keer bedenken ze weer iets nieuws om door te gaan. En wat is de gemene deler daarin? Altijd, steeds weer, we hebben een slachtoffer nodig. En ja, linkse politiek is het einddoel. Dat is waar ik me in toenemende mate over verbaas. Ik denk, hoe ga je hier weer uitrollen? We hebben weer een slachtoffer. En is het niet, en het is ook altijd een dader, en dat is, je ziet het laatste is natuurlijk identity politics. Dus het laatste hoofdstuk, groteske hoofdstuk in dit postmodernisme. Waarbij je dus eigenlijk, bijvoorbeeld je zit hier als twee mannen, is al een vorm van stigmatisering natuurlijk. Maar, gender is een construct, zou je dan kunnen zeggen. Ja, precies dat, maar we zijn nog eens, ik wil niet voor jou spreken, maar voor mezelf cisgendered, hè. Ik doe mee met team. Ik wil dat uitleggen voor de mensen thuis. Als je cisgendered bent, dan is je gender komt overeen met het biologische lichaam waarin je bent geboren. Als je dit, zeg maar, deze theorie ver genoeg doorvoert, hoor je dit eigenlijk terug te kijken vanuit een inrichting of een faculteit in de UvA. Maar goed, dat is dus het nieuwste, identity politics. Jij hoort niet op deze manier met mij te kunnen praten vanwege je achtergrond. Dat is identity politics. Dat is echt extreem gestoord. Mm-hmm. Het is een nieuwe segregatie op basis van etniciteit, op basis van geslacht, op basis van ras, klasse en gender. De eeuwige triptiek van het postmodernisme ook. En van het dit is de vervolmaking van het postmodernisme. Ja, je hebt nu zo'n beetje alles echt goed uitgewerkt. We hebben ras gehad, we hebben klasse gehad. Ja, we zitten nu op gender.
En dit is identity politics, dus helemaal gender. En dan heb je, dan is de triptiek klaar. Dat is voor mij, wat mij betreft, zijn dat de drie heilige woorden. En is dit de laatste fase of voorzie je nog een soort van geëvolueerde? They will come up with something. Ja, nee. Nee, ik heb het boek gelezen van Stephen Hicks, Explaining Postmodernism, wat ik echt een hele goede uitleg vond geven. En hij zei daarin dat het falen van socialisme, postmodernisme, mogelijk heeft gemaakt. Omdat ja, links moest eigenlijk een andere route zoeken. Maar socialisme heeft helemaal niet gefaald. Ik wilde ook nou, in laten we zeggen, het heeft gefaald in de public consciousness. Laten we zeggen, dus rond ja, 1960, 70 kon je niet meer met droge ogen beweren dat socialisme meer welvaart. Even niet over moreel, maar je kon niet zeg maar, de case maken. Het levert meer welvaart op. En Ayn Rand verwoordde het eigenlijk zo door te zeggen. Vroeger had je een strijd tussen twee rationele kanten. Ja. Ja, de communisten en de kapitalisten. Ja. Beide geloofden ze in productie, ze geloofden in welvaart, ze geloofden in groei. Ze hadden gewoon een andere manier om het te bereiken. Ja. Dus de communist zegt, we gaan schoenen produceren met 5-jaar plannen, dan heeft iedereen een schoen. De kapitalist zegt, nee, we gaan de schoenenmarkt privatiseren, dan heeft iedereen een schoen van betere kwaliteit voor een lagere prijs. Tuurlijk, schoenen die mensen willen. Wij zijn aan de goede kant als kapitalisten in dat debat, maar het was wel een debat gebaseerd op schoenen. Ja. Als in, we gingen echt de schoenen tellen en dan konden we achteraf zeggen, hey, we hebben gewonnen. Ja, het mooiste is natuurlijk de Space Race. En, dat toen is een typisch voorbeeld. En toen kwam postmodernisme en die zeggen eigenlijk, waarom loop je niet zonder schoenen? Ja. En dat is een hele andere tegenstander dan de, tussen aanhalingstekens, rationele communist, die wel echt kijkt naar inhoud en productie. En daarom is het een tegenstander die veel moeilijker te bespelen, te begrijpen is. En die verandert ook steeds een beetje van kleur, zoals we nu zien. En, ik heb ook het idee dat we tegen een breekpunt aankomen, want ja, je kan jezelf maar zo lang voor de gek houden. Ja. Op een gegeven moment komt de realiteit aan. Het is mooi aan realiteit. Dus net als de dood, die stelt je nooit teleur. En de realiteit zal ons ook niet teleurstellen. Laten we even postmodernisme daar afsluiten. Best wel technisch, maar ik hoop dat de kijkers toch mee kunnen krijgen met alle tips. Dus Derrida, Stephen Hicks, ik ben dingen die je niet moet lezen, Derrida, en niet lezen kinderen. Niet lezen Derrida. Ik wil even doorgaan over Amerika. Het is een onderwerp waar je niet veel over schrijft, maar wel heel veel van vindt. Ja. En ik ben ook een grote Amerika-fan en ik sta achter... Het wordt dan heel saai, want ik ook. Achter het presidentschap van Trump. Ja, dat begreep ik. In dit geval, wil je jouw licht laten schijnen op de situatie nu? Nou, ik vind Amerika te gek. Dat vind ik op zichzelf al leuk dat ik dat oprecht vind. Want ja, dan ben je toch al eigenlijk iemand die pleit voor de herintroductie van de slavernij hier in Europa. Ik vind het een geweldig land. Ik denk dat een van de grootste fouten die Europa in de laatste 50 jaar heeft gemaakt is eigenlijk burgers opvoeden in anti-Amerikanisme. Ik weet niet of ik zo gauw voorbeelden in de geschiedenis kan vinden die van grotere ondankbaarheid getuigen. En tot op de huidige dag, mensen die hun mond vol hebben van Amerika dit, Amerika dat, zij betalen ons veiligheid. Mm-hmm. En dat begrijpen mensen heel slecht, omdat ze heel slecht zijn met cijfers groter dan een miljard. Dat is prima, maar dan moet je er ook gewoon je bek over houden. En ik erger mij daar enorm aan, dat Amerikanen die betalen voor onze veiligheid. Wij kunnen zelf geen flikker uitrichten, wel op zich in termen van militaire kracht. Alleen dat moet je dus wel kunnen organiseren. Dat kunnen wij alleen maar binnen de NAVO en dat wordt ook weer gecoördineerd en voornamelijk betaald door de Verenigde Staten. Dat is één ding. Ik denk dat heel erg onderschat wordt. En dat het heel erg jammer is. En dat de Europeanen zich... We zijn ondankbaar, dat zeg je. Dat zeg ik zeker. En ik zie dat op links standaard. Want kapitalistisch Satan. En afschrikkelijk. Maar ik zie het nu ook op rechts gebeuren. En dat vind ik wel echt heel kwalijk. Prachtige vent Thierry Baudet. Die is dus ook... Die haat Amerika. Heeft hij dat zo verwoord? Laat ik het zo zeggen, ik zal let me rephrase it. Ik zie op rechts gebeuren dat sommige mensen, wie ik het absoluut niet had verwacht en wie dat traditioneel gezien ook niet zouden hoeven vinden, een enorme hekel aan Amerika krijgen, omdat ze Europa als een soort cultuurnatie zien. In Amerika dat is alleen maar burgers en fries. Dan denk ik van, goh, weet je wat ik met jou moet doen? Ik geef jou een ghetto blaster. Ik zet dat woordtemperatuur te klavier op, loop jij lekker rak heen, gaan we kijken of ik het weer. Dus eigenlijk links haat Amerika, want kapitalisme, Satan. Ja, waarschijnlijk. En rechts begint nu Amerika te haten, want wij zijn cultureel superieur. Ja, we beginnen op een gevaarlijke manier te dwepen met onze eigen culturaliteit. Je hoeft niet te masturberen als je Mozart luistert. Dat is wel vrij belangrijk. En dat zie ik wel gebeuren. Ik zie echt een soort absolutering van het esthetische. Wat op zichzelf heel interessant is. Daar is op zich niet heel veel mis mee, maar je moet dat niet politiek gaan maken. Want dan ben je een hele verkeerde weg aan het instaan. Dan ben je een soort van
Griekenland zich altijd verheven achter. Toen nou ja, niet meer begrepen dat ze de bescherming van Rome nodig zouden kunnen hebben. Weet je wel? Dus ik zie dat ook een beetje zo. Griekenland is die culturele schatkamer. In Rome is die politieke grootmacht. Dat is voor mij toch ook wel echt Europa en Amerika. Ja, ook in termen van macht op dit moment natuurlijk. Dus ik zou het fijn vinden als mensen daar wat serieuzer over geven. En als we even kijken naar de huidige... Laatste is gewoon opnoemen. Wat is nou zo verschrikkelijk in Amerika? Tell me. En het enige is, ja, zo heel veel mensen heel erg christelijk. Oh, verschrikkelijk. Ja, dat heb je gehoord bij levensbeschouwing op de middelbare school of maatschappijleer. Doe zelf eens wat in je hoofd. Vertel mij nou even, wat is er zo verschrikkelijk? Mensen kunnen het niet vertellen. Als we even teruggaan naar onderwijs. Ik weet nog dat ik daar lessen krijg van, weet je, van Praag. En dan zie je zo Amerikaanse politici op een cowboy, weet je. Het is altijd, weet je, het zijn cowboys, het zijn gekkies, het zijn religieus fanatiek met die gekke wapens van ze blijven ze maar schieten op elkaar. En ja. Het is een beetje dat kolderieke beeld dat wordt gezegd van Amerika, waar ik me ook enorm aan stoor, hoor. En ik vind ook dat wij veel meer eraan moeten werken om meer op hun te lijken, eigenlijk niet op alle gebieden uiteraard, dan om ons verder van af te schuiven. Ja. Maar even terug naar de huidige verkiezingen. Wat zit je van de kandidaat of wat valt je daar dan op? Nou ja, kijk, Hillary wordt natuurlijk gewoon president. Oh, nee, toch? Ja, natuurlijk. Denk je, maar dat heeft niks te maken met of je met haar eens bent of niet. Ze kan bijna niet verliezen. Dat heeft te maken met een totaal versplinterde Republikeinse partij. En ik denk ook eigenlijk alleen maar met een totaal versplinterde Republikeinse partij. Er is no way dat zij geduchte concurrentie krijgt vanuit de Republikeinen. Wie moet het doen dan? Kijk, en ik vind die Trump een heel interessante ontwikkeling. Dat hij, wat ik heel belangrijk vind voor de Republikeinen, als je, ik zou het fijn vinden op zijn minst ideologisch, en misschien is het electoraal ook wel aantrekkelijk, dat ze eens op gingen houden met turven hoe vaak iemand naar de kerk gaat. Dat vind ik niet zo heel erg relevant. Kijk, Obama is natuurlijk eigenlijk gewoon een atheïst, ik geloof dat niet goed. Dat moet hij wel doen, alsof. Mm-hmm. En dan moet je heel vaak naar Al Sharpton gaan, ook zo'n verschrikkelijke figuur, ook zo'n soort Jerry Falwell, maar dan anders, dus dan kan het nog. Weet je. Ja, Jeremiah Wright had je natuurlijk. Ja, die had je ook. Al dat soort hele gekke figuren. Ja, dat zijn dan een soort van spirituele vaders. En daar moet je naartoe gaan. Maar eigenlijk geloof ik natuurlijk niet. En dat zou de Republikeinse Partij, die zou dat ook moeten onderkennen. Want zie eens hoeveel evangelicals voor Trump hebben gestemd. Trump is niet een echte goede christen zoals Ted Cruz. Weet je wel. Toch stemmen ze voor hem. Ze zijn helemaal niet zo heel erg geïnteresseerd in of Trump misschien heel veel buiten de deur neukt. Of dat Trump misschien allerlei vrouwen heeft gehad. Of eigenlijk maar naar de kerk gaat en wel af en toe iets zegt, omdat hij dat hoort en het goed is om te zeggen. En die evangelicals pikken dat ook gewoon. Oké, van ja, weet je, hij zal uiteindelijk wel uit het juiste hout gesneden zijn. Gaat dan niet naar onze kerk, maar prima. Nou ja, daar zouden ze leren aan moeten. Dat vind ik echt het belangrijkste aan Trump. Ik denk dat dat de GOP kan herijken. Mm. Ja, iets minder Bible bashing, redneck. Ik ben inderdaad pragmatisch. Ook heel blij met een Republikeins kandidaat die niet, weet je, zo'n Bible thumper is, om zo te zeggen. Dat waardeer ik ook aan Trump, maar waarom ik denk dat hij zou kunnen winnen van Hillary, is omdat ik ten eerste Hillary een van de zwakste democratische kandidaten vind in, wat, sinds Michael Dukakis, 88 of zo. Ja, ja. Ik zou niet snel een slechtere democraat kunnen bedenken qua track record, qua schandalen, dan Hillary Clinton. Dus in die zin is ze wel de allerzwakste mogelijk. En ik denk dat Trump heel lastig kan maken in gebieden als inderdaad New York, Rhode Island, Pennsylvania. Ja. Ik weet niet of dat voor haar zo'n gedane zaak is. Zuid, veel van de staten die zijn gewonnen waren in het zuiden. Die zullen waarschijnlijk niet voor haar gaan. Nee, ik kan me niet voorstellen dat Hillary South Carolina of Texas gaat winnen. Die hebben ook, ja, Texas heeft wel veel kiesmannen, maar die andere zuidelijke staten hebben niet heel veel kiesmannen. Natuurlijk. Dus ik weet het niet. Het gaat wel heel close worden. En ik zeg niet, hij gaat er een landslide van winnen, maar ik denk dat... Als Trump één vraag aan haar stelt, als hij mijn advies vraagt, moet ik zeggen, Donald zegt dit tegen Hillary. Hij hoeft alleen in het eerste debat tegen Hillary te zeggen, ik heb 4 keer een check naar jou verstuurd, waarom heb je mijn checks aangenomen? En hij hoeft maar één voorbeeld te geven met, wist je nog Hillary in 2004, hoe stuurde ik je dit geld voor deze wet? En als hij dat gewoon online gooit, dan is zij eigenlijk dood en begraven. Ja, ik weet het niet. Dat hoop ik althans. Nee, ik begrijp het. Een stukje hoop ook. Ja. Nee, ik weet het niet. Ik denk dat zij zich daar heel kundig uit zal redden. Want iedereen weet dat ze geld aannemen van de Big Corps. Crooked Hillary. Je kunt het niet ontkennen ook. Nee, dat weet ik. Dus ze kan ook niet zeggen... Zij kan ook niet zeggen nee. Dus ik denk dat ze hier al... Het heeft zo lang voorbereid. Het is zo lang op ingestudeerd. Die vrouwtje zeker zijn robots. Werkt knetterhard. Kan dat. Ja. Die regelt dat gewoon.
die komt daar ook gewoon onderuit. En kijk, het punt met Trump is dat hij eigenlijk niet kan argumenteren. Als je hem een kritische vraag stelt, zegt hij gewoon van ja, but in the future it will be magnificent. Is heel leuk. Ja. Het heeft wel iets, een soort zonnige kant of zo. Maar je weet eigenlijk ook wel dat hij helemaal geen idee heeft wat je net vroeg en wat hij er tegenover moet. Maar ja, je kan inderdaad eigenlijk altijd wijzen naar die 10 miljard. En naar wat hij wel heeft gedaan. Dus je moet een soort van hem vertrouwen. Echt heeft, je moet hem eigenlijk, ik zeg, zijn hele pitch is vertrouwen. Ja. Dat is basically wat hij zegt. Hij zegt, ik heb niet alle details, maar hey, vertrouw mij wel. Is ook zo. Maar ook in dat opzicht helemaal geen zorgen over... Oh, we hebben Trump aan de kloppen van het nucleaire arsenaal. De man is een businessman, een entertainer. Ja. En de businessman of entertainer is niet geïnteresseerd in de nucleaire holocaust. Laat het eerlijk zijn. Nee. Dus dat ben ik totaal niet, maak me totaal geen zorgen over. Dat zal hij ook niet doen. Maar ja, ik denk niet dat hij een hele sterke kandidaat kan zijn tegenover Hillary en Hoes. Ik denk dat het tekend is voor de GOP dat als je zo'n slechte kandidaat op een andere kant, dat je nog niet gaat winnen. Want het lijkt me heel sterk. Het lijkt me echt heel sterk, want Dukakis, 88, slechte kandidaat, bladibla. Maar heb je ooit wel eens een democratische kandidaat gezien met zo'n netwerk? Dat is echt wel, dat moet je echt niet onderschatten worden. Ja, ze heeft een heel sterk netwerk, maar ik bedoel, zelfs als je kijkt naar Clinton, ik bedoel, die won in 92 en in 96 dankzij Ross Perot. Ja. Heeft hij hem gewonnen, dus weet je, zelfs als je naar hun kandidaten kijkt, John Kerry heeft verloren van... George Bush, die waarschijnlijk de meest gehate man ter wereld was. En nog heeft die interesse gezien van Bush verloren. Dus vind je ook niet in de approval ratings van Bill Clinton. Hè? Dat straalt nog wel een zekere zin op haar af. Ze heeft toch altijd een beetje de sympathie vote, ook vanwege Bill Clinton. En Bill Clinton heeft gewoon echt nog best wel heel goede approval ratings. Die man is best wel geliefd in Amerika nog. Ik denk dat het, ik wil niet zeggen dat het een gelopen race is, maar het lijkt mij sterk dat zij niet de volgende president wordt. En wat vind je daarvan? Gewoon persoonlijk? Van haar beleid of van de kant die Amerika dan opgaat. Is het een derde termijn van Obama of zie je echt een significant verschil? Ja, het zal zoiets worden. Ik ben wel heel blij, maar dat is ook heel erg vanuit het belang van Europa gedacht. Afgezien van wat ik van haar, ik vind niet meer staat in Amerika. Het is nu echt, je gaat echt wel dingen doen die Amerikanen niet fijn vinden. Maar wat wel gunstig is voor Europa is dat Trump heeft wel laten weten dat hij isolationistisch is. En ook in militaire zin. En ook in het Midden-Oosten. En we hebben het net gehad over Europa. Mm-hmm. En de ondankbaarheid. Ja. Maar we hebben Amerika nodig. In dit soort crisisgebieden. Want voor je het weet, gebeurt er daar weer iets. Kijk, want mensen... Ik wil heel kort even een heel kort... Ik zal eerst mijn punt afmaken. Mm-hmm. Als Trump isolationistisch is, hebben wij een veiligheidsprobleem. Hillary is dat niet, dus er is een voordeel voor Europa, omdat Hillary geen isolationist is. Wil ik heel kort even iets over zeggen, ook over Amerikaanse interventies. En ze doen heel vaak van, Amerika ging naar Irak. Dat was alleen maar voor de olie. Nou, ja, ik zou deze mensen vaak in herinnering willen brengen, dat Irak was, in de woorden, ik geloof dat Hitchens, iemand anders hier ziet het, maar Christopher Hitchens, die zegt het zo, a concentration camp above ground. En de mass grave underneath it. Ik denk dat mensen zijn vergeten wat voor verschrikkelijke staat dat was. Mm-hmm. En dat er alle reden was en dat om binnen te vallen. Ik denk dat het een breuk was met het imperialisme van Amerika. Omdat het belang, denk ik, veel minder was dan de kosten van die invasie. En it had to be done. En ik zal niet zeggen van, het was geweldig en het is goed gegaan, allerminst. Maar ik begrijp heel goed de rationaal om te gaan. En als Amerika niet was gegaan, en Saddam Hussein was eigenlijk door zijn eigen mensen omgebracht. Dus kijk, dit heeft altijd in Amerika laten gebeuren. Ja, damned if you do. Maar altijd zo. Even terug naar het Trump-issue en dat we dan een probleem. Ik zie meer Trump als een soort correctie. En ook als een manier voor ons om wakker te worden. Want kijk, Trump haat Europa niet. Trump wil niet dat wij onveilig zijn. Maar hij gaat wel tegen ons zeggen, hey jongens... Je moet die defensiebudgetten gaan verhogen. Ja. Want wij gaan niet alles betalen. Dus misschien dat Hillary eigenlijk de droom continueert. De bubbel waar we op leven. Kan. Dat we namelijk voor niets worden beveiligd. Kan. En ik zie Trump eerder als iemand die zegt van... Hé, word wakker. Ja. Er is iets aan de hand. Ja. Begin jezelf te bewapenen. Want ik ga jullie niet eeuwig blijven beveiligen voor een appel en een ei. Ja. En ergens denk ik dat we dat nodig hebben. Dus inderdaad, misschien op de korte termijn zal het nog minder geld kosten met Hillary. En zij is inderdaad heeft niet... De ballen om te zeggen. Oh shit. Om te zeggen, we gaan. Doen wij. Dus terug naar Trump en Hillary. Ik ben dus bang dat Hillary ons eigenlijk laat. In de waan laat. Dat we zo door kunnen gaan.
En ik zie droom meer als een heel hardnekkig geneesmiddel. Voor die bubbel waar we in leven. Omdat hij een zakenman is. Inderdaad, ja. En hij is niet gek. Nee. Dus hij gaat zeggen van, hey Europa, wil je met ons meedoen? Begin wat meer geld op tafel te leggen. Begin meer verantwoordelijkheid te nemen. Weet je, en hij zegt ook heel duidelijk tegen Zuid-Korea. Hey, ik zeg niet dat we daar weg moeten, maar betaal ons meer. Ja. Dus ergens hoop ik dat hij ons zal wakker schudden. En ik denk dat Hillary ons eigenlijk een beetje weer een slaapliedje gaat voorzingen. En ik denk dat over 8 jaar of over 4 jaar, wanneer het weer een issue wordt, en misschien dan weer een Trump-achtige kandidaat aan de Republikeinse kant, of wie weet, dit punt zal door blijven gaan bij de Republikeinen. Ja, dan zijn we nog verder in de shit. Dus in die zin zie ik Trump als een soort van, een wake-up sign voor ons. Ja, dat zou goed. Dus daar is mijn hoop op gevestigd, maar we zullen dat inderdaad aankijken. Ik denk dat we nu doorgaan naar het gebied waar wij het waarschijnlijk het meest over oneens zullen zijn. Je hebt een keer wat niet complimenteuze dingen gezegd over Ayn Rand's filosofie. Ja. En ik wil je alle ruimte geven om dat uit te leggen en te onderbouwen. Ik ben blij dat je hier bent gekomen. Weinig mensen zouden dat willen, denk ik. Maar toch wel fijn dat je een objectivist achter de camera en eentje hier. Maar... Ja. Willem-Jan, het laatste onderwerp dat we gaan bespreken is Ayn Rand. Jij hebt in het verleden aan mij laten weten dat jij vindt dat er nogal wat mis is met haar filosofie. Ja. Je hebt er niet de slechtste filosofie ooit genoemd, maar je zei er zijn wel problemen mee. Ja. En omdat jij te druk had om er een stuk over te schrijven, denk ik, dit is de perfecte mogelijkheid om jou in staat te stellen om die kritiek te uiten. En dan reageer ik en dan zien we of we dichter of verder uit elkaar komen. Nou, heel sympathiek. Dank voor die kans. Ik moet zeggen, ik was me de laatste dagen weer een beetje aan het inlezen in Ayn Rand. Ik dacht wel, het is niet zo slecht als ik me herinner. Als ik het heb over haar epistemologie of haar metafysica, viel me wel heel erg op dat de uitwerking daarvan, de articulatie van zeg maar, haar theorie zeg maar, van hoe je tot kennis komt en haar theorie van wat er is, sterk afhankelijk is geweest van haar discipelen. Die hebben dat voor haar uitgewerkt in, wat is het weer? Leonard Peikoff. Ja, Peikoff. Hoe heet die bundel ook weer? Ik ben even de naam vergeten. Introduction to Objectivist Epistemology. Dat is hem. Dus dat vond ik wel opvallend. Maar goed, daar zitten wel wat dingen bij waarvan ik denk, een beetje kort in de bocht en soms val je Kant heel hard aan en soms zeg je bijna wat Kant ook zegt. Dat is denk ik wat mij in het begin ergde aan haar, en daar kom ik zo bij mijn voornaamste in. Mm-hmm. Haar aanval op Kant. Zij verwijt hem, ik weet niet eens maar in welk stuk is, maar dat het een vorm van een witch doctor is. Ja, en dan denk ik van hoeveel heb je nou eigenlijk van Kant begrepen? Want wat hij doet is, hij fundeert kennis op een zo objectief mogelijke wijze. Hij is op een gegeven moment gaan inzien, oké, we kunnen geen direct realist zijn, wat Ayn Rand overigens nog wel is. En er is een wereld van ons binnen en een wereld van het buiten. En er kan een interactie tussen bestaan en je kunt dus kennis daarvan krijgen, maar die wordt wel door ons in zekere zin veranderd of mede bepaald. Het zintuigelijk mentaal instrumentarium. Wij kijken op een bepaalde manier en we horen op een bepaalde manier. En onze concepten zullen die empirische gegevens of onze denkvermogen zal die concepten proppen en whatever. Dat is heel interessant. En Kant's idee was juist om objectieve, zover als dat kon, fundering te geven voor kennis, voor natuurwetenschap, voor wiskunde. Het hele idee van synthetisch a priori. Niet zomaar een gebbetje voor filosofen. Dat is echt heel belangrijk geweest voor de fundering van de wiskunde. Heel erg lang bleek het eigenlijk niet te werken. Maar daar gaat het niet om. Zijn intentie was heel erg nobel. Namelijk, je wilt iets objectief maken. Het is zeg maar de aardsvijand van de postmodernisten. En Ayn Rand maakt er zo'n postmodernist van. Ja, want ik wil zeggen, inderdaad, ze heeft enorme kritiek gehad op Kant. Maar voor de duidelijkheid, ze heeft wel gezegd, hij was geniaal. Ja, oké. Ze zegt hij is geniaal. Hij is een van de grootste filosofen ooit. Ja. Is ze ook gezegd. Maar ze heeft gezegd wat hij heeft gedaan. Zij noemt het volgens mij. Ze noemt het volgens mij een filosofische fraudeur. Iets in die richting. Dat is iets wat. Ik voel een lichte contradictie tussen geniaal en filosofische fraudeur. Maar ze zegt dat het meest bezwarende aan Kant is inderdaad die plichtsethiek van hem. Even nog los van het a priori gedoe. Ja. Maar het idee dat je inderdaad dingen moet doen vanwege een gevoel van plicht, dat is natuurlijk geheel in contrast met haar idee dat je dingen moet doen omdat ze goed zijn, deugdethiek. Dus ik denk dat dat eigenlijk de grootste scheiding is tussen Rand en Kant.
En ja, ik denk dat ze daar een punt heeft. Nee, ja, tuurlijk, dat is allemaal heel technisch. Dat is ook heel erg is niet leuk voor de kijkers. Maar goed, dat komt op haar ethiek. Daar zit volgens mij een van de fundamentele bezwaren daartegen is het egoïsme. Mm-hmm. Dat is niet omdat ik nou een normaal gesproken bloemetjesjurk rondloop. Rationeel egoïsme. Ja, nee, ja. Precies. Het is rationeel egoïsme, maar het zou nog ergens dat het niet rationeel is. dat veronderstelt een soort een monadisch beeld van de mens. Je bent een monade, je bent op jezelf genomen een eilandje en je moet gewoon vechten voor jezelf en doen wat voor jou het beste is. Terwijl wat ik denk dat een inzicht is geweest uit de Duitse filosofie van de late 18e, begin 19e eeuw, en bijzonder bij Hegel, is dat jij jouw vrijheid en de manier waarop je als mens je kunt manifesteren te danken hebt aan anderen. Niet omdat je dat wil, niet omdat het een masterplan was. Dat is namelijk hoe samenleven en leven überhaupt werkt. Dat ik hier zit en dat ik hier met jou kan spreken, wordt in zekere zin gefaciliteerd door jullie twee. En op een ander niveau weer door een bepaalde rechtsstaat, et cetera. Mm. Dat vind ik heel belangrijk. En dat, ik denk dat zij mist het punt waarbij mensen elkaar op die manier nodig hebben. Waarbij je dus uit puur egoïsme niet heel erg ver gaat komen. Het is zo moeilijk rijmen, omdat zij benadrukt, ook in haar boeken, juist van mensen die, weet je, met elkaar dingen willen bereiken, kunnen heel ver komen. Weet je, cooperation, capitalism is a system of cooperation. Dus ik weet niet hoe ik moet reageren als iemand dan zegt, ja, als je volgens Ayn Rand zou leven, dan denk je alleen aan jezelf. En dan heb je geen waardering van anderen. En denk ik van echt, ze houdt hele verhalen over dat industrialist geweldig zijn, dat zij inderdaad welvaart creëren. Ze lijkt zich wel bewust daarvan. Je ziet het ook wel in The Shrug, dus dat ze... Danny Tagger, die gaat al samenwerken met Hank Weerden. Klopt, ja. Dus het kan wel, maar ze is daar gewoon heel erg ambigu in. Je kunt heel moeilijk een lezing, en dat is bij alle grote filosofen zo, dus het is we won't hold that against them. Maar het is wel heel erg moeilijk om, zeg maar, dat heel strikt uit haar werk te destilleren. Want bij Kant is vrij duidelijk. Weet je, de grote lijnen zijn wel heel duidelijk. En bij haar heb je toch wel, het ene moment denk je van, oké, mensen kunnen samenwerken. Op een ander moment denk je weer van, ja, samenwerken voor de zwakkere. En dan hoor je ook wel een beetje Nietzsche er doorheen. Je hoort het untermensje-achtige voor de docielen, voor de zwakkeren die denken dat ze dat moeten. Dus dat vind ik lastig. Een ander ding waar ik wel enige bezwaar tegen heb, is even over survival. Dat wil ik over survival. Dan denk ik van, ja, maar survival as a human being, dat is het belangrijkste. Maar dan denk ik, survival as what? Ja, ik kan heel erg lang blijven leven, nu op mijn bed gaan liggen. Ik ga mezelf kunstmatig laten voeden. En ja, dat is ook survival. Maar het gaat om wat maakt een goed mens. En ik weet niet of ik vind dat ze daar een goed antwoord op heeft. Ze heeft het leven zelf belangrijker gemaakt dan de manier waarop je leeft. Ze laat die klassieke, antiek filosofische vraag, laat ze eigenlijk los voor iets wat ik vrij bazaal, en dat is wat ik de mine vind. Het is niet, ik vind het niet heel erg verheven. Ja, maar ja, survival, ja prima. Dat vind ik voor dieren. Ik denk niet dat zij... Kijk, ten eerste, je moet kunnen surviven om überhaupt een mooi leven te hebben. Dus het is... Ja. Die wat is het daar wel? Nee, I know. Dus het is een soort van noodzakelijkheid. En zij benadrukt het ook als een biologische noodzakelijkheid. Niet als een soort van moreel verheven iets. Inderdaad, je moet overleven. En hetgeen dat goed is voor jouw leven, dat zou jij moeten doen. En hetgeen dat negatief is voor jouw leven, zou jij niet moeten doen. Gewoon eigenlijk niet jezelf opofferen. Ja, maar goed. Dan waarde nastreven. Maar dan ben ik voorzichtig met een mes. Maar ik denk dat dat is een vorm van survival. Hè? Maar ik denk ook dat het beter is om 's avonds Beethoven te luisteren dan dat je luistert naar Justin Bieber. Oké. En dat is iets wat ik... Daar kun je van alles van vinden, van dat standpunt. Daar gaan we nu niet over vast, maar dat kan wel. Maar ik denk dat ik daar heel weinig aanknopingspunten over vind. Ze voert hier en daar ook een componist op, geloof ik. En ze is de kunst. Ik bedoel, ze is wel iemand die... Ja, precies, van de kunst. Precies, maar het is, ik vind het zeker. En ik geloof dat zijn grote voorbeeld ook Frank Lloyd Wright was in sommige opzichten. Dat is voor de Fountainhead inderdaad. Ja, en ik vind dat heel moeilijk te rijmen met dat extreme egoïsme. Dat die nadruk op survival, want het is niet survival as, het is survival per se. En dat vind ik allemaal wat rudimentair aandoen. Het is te polemisch om echt... Je vindt het niet uitgewerkt in de details te gaan. Ja, dat zie je ook heel erg in de bespreking van de gedachtegoed. Dat is heel vaak, wat ik net ook zei, dat zijn heel vaak haar discipelen die dat hebben opgeschreven, zoals die Peikoff, et cetera. Ik denk dat dat mij... Ik vind het niet precies genoeg, maar dat is ook een beetje de vorm van filosofie die ik
interessant vind. Het is echt heel precies. Ik wil net zeggen, want ik heb Kant moeten lezen en ik vond dat niet om door te komen. Even los van wat je ervan vindt. Nee, maar ik vond het zo moeilijk. Ja, is het ook. Maar Kant is concreet mee aan de slag te gaan. Ja, Kant is wel precies. En het wil niet zeggen dat die vaakloos is, maar het is wel een stuk preciezer. En ik denk dat het beter is om iemand te begrijpen als iemand dat heel erg sterk heeft uitgewerkt. Dat is ook makkelijk om iemand aan te vallen. Dat betekent dat hij naar mijn idee eerlijker in het debat staat. Want hij maakt zichzelf veel kwetsbaar, omdat hij alles uitwerkt. Maar denk je niet dat Ayn Rand zichzelf heel kwetsbaar maakte door een boek van 1000 pagina's te schrijven met filosofische speeches? Ja, die voor 100 pagina's doorgaan. Je kan, dat niet, je kan niet zeggen dat dat niet jezelf kwetsbaar opstelt als filosoof. Dat zeg ik niet, maar dat is op een andere manier. Mm-hmm. Kant stopte zoveel mogelijk content, intentional content, wat voor Popper later ook belangrijk werd om een theorie te testen. Hij zei, goede theorie zo precies mogelijk, want is die zo gemakkelijk mogelijk af te fakkelen. Mm-hmm. En dat doet zij op een andere manier. Dat zou je wel kunnen zeggen. Dat wil ik trouwens ook wel even gezegd hebben. Als je Ayn Rand aanvalt, dan kun je niet ondertussen Derrida lezen. En dan zeggen we dat het wel prima is. Okay. Want dat is dus genoteerd. Nee, dat kan gewoon niet. Want dat is ook een typisch voorbeeld van hoe kennelijk politiek een grote rol speelt in het curriculum. Kijk, ik ben geen fan van Ayn Rand. Maar het is niet slecht. Ik ben geen fan van Derrida omdat het slecht is. Het is gewoon niet goed. Daar kom je gewoon ook niet doorheen. Als je het leest, ook als je dat door anderen die er wel van weten, je leest het secundair, denk je nog steeds van wauw. Zegt de best candidate for burning. Maar dat is wel echt een heel belangrijk ding. Waarom wordt dat wel gelezen en wordt het zeg maar als dus we zijn nu in de evangelie bij die politisering. Maar als de evangelie wordt het gebracht en als je dit leest, dan is het toch eigenlijk het woord van Hitler zelf. Dat vind ik toch wel een beetje gek. Als we van Rand's filosofie stappen naar Rand's ideaal, in hoeverre kan je meegaan in het idee dat een laissez-faire capitalist society een moreel ideaal is om na te streven? Laten we zeggen voor Nederland of Amerika maar. Zouden wij in Nederland moeten proberen zo dicht mogelijk naar haar politieke ideaal toe te bewegen? Nou, niet per se. Ik vind niet ik vind een laissez-faire kapitalisme namelijk nooit een doel. Dat kan alleen maar een middel zijn. En kijk, wij hebben, ik denk dat het morele waarde. Dus ik vind het goed dat bepaalde minima geregeld zijn. En dat is wel overigens wat minder dan we nu doen. Mm. Ik vind het goed dat mensen kunnen ondernemen, et cetera. Maar ik vind laissez-faire, als dat het nodig is en als dat blijkt te werken, het is alweer een probleem voor de minima, maar oké, dan moeten we dat doen. Maar we moeten dat niet doen om het laissez-faire kapitalisme te introduceren. Nee, dan moet ik zeggen, denk je dat het beter is voor Nederland? Dan misschien de vraag zo stellen. Ja, dat vind ik lastig. Dan ga ik me begeven in territoria die ik meestal aan andere mensen overlaat, namelijk utopisch denken. En er zijn altijd onvoorziene consequenties. Dat zou ik niet durven zeggen. Ik denk wel dat wat meer laissez-faire kapitalisme zou een goede zijn. Oké, dus je vindt het Nederland wel kapitalistischer mag worden, maar je absoluut. Houdt nog een slag om de arm met hoe ver. Ja, absoluut. Ja. Oké, maar wel economisch in ieder geval rechter, een kleinere overheid, minder belastingen. Ja, dat lijkt me heel goed. Ik denk dat het voor iedereen beter is. Oké, nou, daar zijn we al best wel blij mee. Dan sluit ik af met mijn favoriete onderwerp, en dat is, hoe sta jij, je bent Amerika-fan, dus misschien kan ik het wel raden, hoe sta jij tegenover wapenbezit? Hoe sta ik tegenover wapenbezit? In Nederland, voor de duidelijkheid. In Nederland. In de verruiming van legaal wapenbezit in Nederland. Ja, wat ambigu. Ik heb bepaalde sympathie voor vrij wapenbezit. Ik vind het goed dat, laat ik het zo zeggen, ik vind dat het geweldsmonopolie bij de staat moet liggen. Als de staat daarin faalt, je ziet dat nu. Dus mensen die het publieke debat zich mengen, die kun je niet 24/7 beveiligen. Maar als je op een bepaald spectrum van het politieke debat een geluid laat horen, word jij gewoon systematisch bedreigd en in sommige gevallen met de dood bedreigd. Deze mensen hebben beveiliging nodig, deze mensen krijgen geen beveiliging. Misschien moeten we deze mensen dan een wapen geven. Ja. Aan de andere kant heb ik een vrij slecht mensbeeld. Dan denk ik van ja, maar er zijn zoveel idioten. Als je die allemaal een wapen geeft, oi oi oi. Dat lijkt me een heel slecht idee. Dat lijkt me heel slecht idee. Maar laten we zeggen, ik stelde deze vraag aan Sam van Rooij vorige keer. Mensen die een huis bezitten. Mm-hmm. Mensen die een winkel bezitten of bestieren. Zouden die kunnen zeggen van, hey, zolang ik op mijn eigendom ben, wil ik wel gewoon een wapen kunnen dragen in mijn huis. Ja. Dat zou op zich wel een begin kunnen zijn. Ik vind, jawel, maar dat is, daar ben ik het ook wel mee eens. Ik vind dat het ook gewoon moet kunnen. Ik moet ook gewoon bloot lood om mijn huis kunnen lopen. Prima. Ook maar, dat is natuurlijk iets waar heel weinig mensen op zich tegen zijn.
Waar ze tegen zijn, is namelijk de consequentie. Als er namelijk iemand binnenkomt waar ze niet zoveel zin in hebben, zal het wapen gaan pakken en even gaan schieten. En orde op zaken gaan stellen. En ik bedoel, je zult mij geen sympathie voor inbrekers over uitspreken. Maar om ze nou direct door hun hoofd te schieten als ze je televisie meenemen, is wat disproportioneel, zou je kunnen zeggen. En ik hoor heel veel mensen die wel zeggen, ja, dan moet je maar niet naar huis komen en zo. En, ja, het is allemaal een beroepsrisico, zou je ja, zeggen? Ja, nee. Dat je zo hoog mogelijk maakt, dus in de hoop dat die drempel voor de orde en die crimineel te hoog is. Nee, dat klinkt me zo door mijn oren, bijna een soort hoge Zijlstra worden die hier zo. Nee, dat kan echt niet. Nee, dat vind ik echt heel bizar, dat je dan op een gegeven moment gaat zeggen, ja, we gaan het hele proportionaliteitsbeginsel gewoon afschaffen, want ik ben in mijn eigen huis. Dat vind ik wel echt, dat is zoiets van, nee, ik vind dit, en dan dat vind ik dat een magic hat. We kunnen de voordeel van de twijfel iets wat verleggen, dat wil niet zeggen dat elke proportie naar de deur gaat, maar je zou wel kunnen zeggen, op het moment dat jij iemand in iemand zijn huis binnenbreekt, en die persoon schiet op jou, en die raakt jouw hoofd, ja. Ja, nee, oké, maar goed, dan gaan we al een stap verder. Als het een zelfverdediging is, ja, nee, dan is het voor mij iets waar ik wel echt sympathie voor heb. Nee, oké, maar je hoort iemand je raam binnenkomen, dat lijkt me een situatie waar je in gevaar bent. Ja, precies, maar dan zou het eerst nog een vorm van dreiging moeten zijn. Punt zijn dat de meeste mensen gewoon, die hebben last van adrenaline, en dat zou ik ook hebben. Mm-hmm. En dan denk je op een gegeven moment, ja, fuck it, hij is niet snel genoeg, hij probeert me te naaien of whatever. Nee, maar als je bijvoorbeeld denkt aan wat Hidema een paar jaar geleden zei, heb je een mooie dochter, een mooie huiskomen pistool. Ja, maar dat is zo typisch, dat is typisch opmerking van Hidema. Dat is dat zo, maar je snapt toch even een beetje ziek. Het duurt een half uur voordat de politie in die Limburgse boerderij komt. Ja, maar dat is daar ook wel waar. Het is, ik denk, voor ons is de discussie een stuk academischer dan voor mensen die in de provincie wonen, is gewoon waar. Kijk, als ik bij mij voor de deur, gebeurde laatst in Leiden is dit, hè, gebeurt een ongeluk, in geen tijd staan er 5 politiewagens en 2 ambulances. Dat is dus echt heel snel. Dat is een stad. Er zitten 2 ziekenhuizen, er is zat politie, dat is geen probleem. Het is voor ons vrij academisch, want meestal gebeurt er al vrij snel en zijn er hulpdiensten. Maar ook heel veel gebieden waar dat niet zo is. Daar vind ik die discussie inderdaad een stuk relevanter. Bijvoorbeeld, ik las net dat Frankrijk gaat nu de tijd dat antiterreureenheden bij een aanslag kunnen zijn, dat 20 minuten verkorten. Dat was eerst dus 40 minuten. Maar zelfs als je die 20 minuten zou nemen, wat nu nog een doel is, kan je je voorstellen dat als er een gijzelnemer is en die zegt allemaal handen naar beneden, dan duurt het minimaal 20 minuten voordat de antiterreureenheden er zijn. Ja, ik vind dat niet verdedigbaar. Nee, dat is misschien ook wel waar. Je moet aan de andere kant ook denken, ja, in Parijs is het niet verdedigbaar, maar ergens diep in La France Profonde. Ja, vind je het gek dat mensen niet op jouw wijngaardje komen binnen 20 minuten? Dat is niet heel gek natuurlijk. Maar ja, goed, dan moet je kijken, wat zijn de oplossingen? Wat zijn pragmatische oplossingen? Is algemeen wapenbezit een hele intelligente oplossing? Misschien, ik vind het meer iets voor incidenten. Jij bent meer een fan van het idee dat we dan bijvoorbeeld Ebru Umar, als ze in Nederland terugkomt, dat zij dan een soort van tijdelijk wapenbezit zou mogen hebben? Ik denk dat je dat goed zou, als ik het zou verdedigen, is niet algemeen. Ik zou het voor heel specifieke groepen, bepaalde columnisten bijvoorbeeld, om mee te beginnen. Die mensen hebben het echt nodig. Mm. Nou, dan vind ik dat dan vind ik dat echt zwaar te overwegen. Toch een klein beetje. Geen algemeen wapenbezit, maar voor deze mensen. We zijn wel blij. Nou, Willem, Jan, ik bedank je voor je aanwezigheid. En we kunnen je volgen. Waar? Als je je Twitter-handle wilt doorgeven. Ja, Twitter, @WJHilderink, kunt u mij volgen op TPO. Komt er nog iets binnenkort iets spannends eraan wat je nu even wilt pluggen? Nee. Nou, dat is gewoon same old, same old. Gewoon een heleboel stukken van mijn hand op allerlei platformen. Je kunt het volgen op @WJHilderink. Oké, nou, hartelijk bedankt voor je aanwezigheid. Dankjewel, graag gedaan. Dit was aflevering 2 van Onderstroom. Bedankt voor het kijken. Wil je meer zien van onze video's die ook in de toekomst uitkomen? Abonneer je dan op ons kanaal hier beneden. En bedankt voor het kijken.